Koekjesfabriek Hellema wil uitbreiden, maar dat is al jaren net mogelijk. Het stroomnet zit vol en dat had nogal wat gevolgen. Het kan nou voorkomen dat het een bedrijf zijn overigens uitdwam, terwijl dat net kan. Want wij hebben een continu proces en uw klanten wachten ook op die lekkere producten die we hier maken. En daarom hebben 4 familiebedrijven op het industrieterrein in Hallem de handgeerslijn voor een Smart Energy Hub. Het komt erop deel dat je stroom opwekken gaat met bijvoorbeeld zinnen of met wien, maar ook met grote accu's die dan komen. Er is één grote ring straks en daar wordt de stroom op zetten. En als het ene bedrijf op dat moment meer of minder nodig had, dan doet hij dat. En zo werkt het door de hele keten. En als er in die hele ring met die 4 bedrijven en het dorp op zit, als er dan te vol is, dan gaat die stroom naar de accu. En als er te min is, dan wordt die stroom van de accu hellen naar bedrijf A, B of C. De stroom die opwekt wordt is in de toekomst ook beschikbaar voor de dorpsbewoners. Maar nu is het project nog druk in de ontwikkelfase. Het doet het nu al 4 jaar hier en door denk ik nou wel 2 jaar, maar dan moeten we echt los kennen. En in die fase zitten we nu. Wij denken dat als we dit clear krijgen, en dat het een heel goed voorbeeld is voor inderdaad de hele wereld, maar begint in Friesland.